Een gevonden muntenschat op Walcheren en de gemeenteraad van Terneuzen die nog veel vragen heeft over de komst van een asielzoekerscentrum. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het idee leek zo mooi: zelf kiezen welke zorgverzekering bij jou past en die afsluiten. En zo dus alleen betalen voor wat je nodig hebt. Maar de praktijk is weer barstiger. Ruim 60% kan een goedkopere, praktisch soortgelijke verzekering afsluiten, maar doet dat niet. En loopt zo per jaar ruim €100 mis. Ook in Zoutelanden steken voorbijgangers niet veel tijd in het uitzoeken. Nee, ik zoek het eigenlijk helemaal niet uit. Wij zijn bij de Friesland wij komen uit Friesland en we dus doen de Friesland. En die doet mij altijd een heel goed aanbod. Dat hebben wij 2 jaar geleden wel gedaan, ja. En daarom zijn wij bij degene uitgekomen waar we nu bij verzekerd zijn. En dat is ook een stuk goedkoper? Wel voor ons pakket. Nee. Het is nergens op gebaseerd, maar ik heb het idee dat ik bij de goeie zit. En dat is ook een beetje wegens mijn oude werkgever. En nee, maak me er verder niet druk om. Ruim 60% van alle Zeeuwen die een zorgverzekering hebben, kunnen daar per jaar €103 op besparen door simpelweg een andere basisverzekering af te sluiten. Een bijna gelijke verzekering, maar een goedkopere dus. Ze doen het niet, want ze vinden het moeilijk om de verschillen te snappen en de beste passende zorgverzekering te kiezen. Dat blijkt uit het onderzoek van de Autoriteit Consument en Markt en de Nederlandse Zorgautoriteit. De grootste zorgverzekeraar van Zeeland, CZ, wil niet op camera, maar wel schriftelijk reageren. CZ heeft vragen bij het onderzoek. Er is vooral gekeken naar het aanbod van natura- en restitutiepolissen en natuurlijk naar de hoogte van de premie. Maar niet naar andere, ook relevante zaken, zoals de manier van dienstverlening rond een polis en dingen zoals speciaal op jongeren gerichte polissen. Verder signaleert het rapport vooral zaken die voortkomen uit de marktwerking waarop het zorgverzekeringsstelsel is gebaseerd. Kortom, hoe het geregeld is in Nederland. Als de Nederlandse Zorgautoriteit en de Autoriteit Consument en Markt vinden dat het anders moet, dan kunnen zij als toezichthouders ingrijpen. Individuele zorgverzekeraars hebben daartoe veel minder mogelijkheden. Bij een ernstig ongeluk op de N57 bij Cirroskerken op Walcheren zijn maandag een dode en 2 gewonden gevallen. Een auto botste op een lijnbus die in de sloot belandde. De bestuurder van de auto, een 57-jarige vrouw uit Cirroskerken, overleed. De 2 gewonden vielen in de lijnbus. De brandweer moest een deur openbreken om de inzittenden van de bus te bevrijden. Volgens de veiligheidsregio zaten er 7 mensen in de bus. Voor het gerechtshof in Den Bosch is 12 jaar cel geëist tegen een man uit Vlissingen die meerdere verkrachtingen op zijn naam zou hebben. De man maakte afspraakjes met zijn slachtoffers waarbij de seks uiteindelijk zeer gewelddadig werd, tegen de zin van de vrouwen. Een van de slachtoffers heeft blijvend letsel overgehouden aan de verkrachting. De man maakte in 2017 en 2018 afspraakjes met vrouwen via datingsites. Hij bouwde eerst een vertrouwensband met ze op, maar ging vervolgens steeds verder in het seksuele contact. Hij bond de vrouwen vast, dwong ze tot anale seks, pakte ze bij de keel en sloeg de vrouwen. Daarbij gebruikte hij onder meer een honkbalknuppel en een bamboestok. Ook het provinciebestuur laat van zich horen in de discussie over het vertrek van Roompot uit Zeeland. Vorige maand maakte het bedrijf bekend het grootste deel van het personeel over te hevelen naar Amsterdam, tot onvrede van de medewerkers zelf. In een brief aan Roompot biedt de provincie bovendien aan te willen helpen zoeken naar personeel, als dat een struikelblok zou zijn. De meeste kinderen en volwassenen misschien ook wel dromen ervan: het vinden van een schat met gouden en zilveren munten. 2 Zeeuwen overkwam het daadwerkelijk, maar dan, wat doe je dan met zo'n schat? Mogen ze hem bijvoorbeeld houden? Zilver, goud en sieraden. De schat is gevonden in een pot onder de grond. Michiel en Michael, amateur-archeologen, wisten niet wat ze overkwam. Dat klopt. Het is ook wel leuk om te vinden natuurlijk, dus daar mag je toch trots op zijn. De 2 hobbyisten gaan wel vaker samen op pad met een metaaldetector. En dit keer liepen ze op goed geluk naar een akkerveldje ergens op Walcheren. En bij de eerste spits zie ik al zo'n grote zilveren munt, dus ik roep hem meteen erbij. Dus ik nog een keer kijk, ik zeg, er zit nog meer. Toen was het ineens bingo, dus wat dat betreft, normaal gesproken vinden we de meest interessante dingen als we echt gewoon goed vooronderzoek doen. Maar dit was gewoon echt geluk. De pot met goud is mogelijk rond 1570 begraven aan het begin van de 80-jarige oorlog. Wie dat heeft gedaan is natuurlijk niet bekend, al heeft Michiel wel een vermoeden.
Mijn idee zegt nog steeds dat dit mogelijk wel een Spaanse soldaat of een huurling voor de Spaanse is geweest. En die dus niet heeft overleefd waarschijnlijk, of zijn schat niet meer kon terugvinden. Ik denk dat je toch wel dat redelijk begaafbaar dat kan vinden. Dus ik denk dat hij het gewoon niet heeft overleefd. De schat is gekocht door het Zeeuws Museum waar hij nu te zien is. De helft van de opbrengst gaat naar Michiel en Michael en de andere helft naar de grondeigenaar. Hoeveel dat is, wordt niet bekendgemaakt. Waterschap Scheldestromen gaat tussen Hansweert en Borselen in totaal 16 kilometer dijk aanpakken. Kosten tussen de 100 en de 200 miljoen euro. Het KNMI voorspelt door klimaatverandering tot het jaar 2050 een zeespiegelstijging van 15 tot 40 centimeter. En daar moeten de Zeeuwse dijken straks tegen bestand zijn. Er komt soms heel veel water via de rivieren naar richting de Noordzee. Dat moet op een correcte manier worden afgevoerd. De zeespiegel gaat omhoog. De regen valt in geconcentreerdere gedeelten uit de lucht. Maar ook de dijkveiligheid is in het geding. Ik vermoed zelf dat klimaatverandering niet zal stoppen. Dat is een locomotief die rijdt en die blijft doorrijden. En als gevolg daarvan zullen wij tot in lengte van jaren in de toekomst aan onze dijken werken. En dat doen we niet voor onszelf, dat doen we voor onze kinderen en voor onze kleinkinderen. Er is geen periode geweest sinds dat de monniken hier gingen indijken dat we niet met de dijken bezig waren. Het is nog niet duidelijk of de dijken binnendijks of buitendijks versterkt worden of dat er damwanden geslagen moeten worden. De gevolgen voor bijvoorbeeld camping Scheldeoord onderaan de dijk bij Baarland zijn nog niet duidelijk. Ze zullen er zeker iets van gaan merken. U noemde de camping, maar we hebben ook verschillende grote bedrijven. Met al die partijen gaan we in gesprek om te kijken van hoe kunnen we dit nu zo goed mogelijk inpassen. Maar dat het impact gaat hebben, dat is zeker. We kijken zowel buitendijks als landinwaarts wat de mogelijkheden zijn. En dat we op plekken landinwaarts moeten, dat is zo goed als zeker. Daarom is het waterschap nu al met enkele boeren en bedrijven in gesprek. Willen die zich laten uitkopen of grond ruilen? Volgens het waterschap is er desondanks veel begrip. Ik merk over het algemeen hier in het Zeeuwse wel begrip voor de opgave die er ligt. We hebben in mei 2 informatiebijeenkomsten gehad. Ook daar vond ik de reacties echt positief. Ik zei het net al, men begrijpt de opgave. Er is ook bereidheid om mee te denken. Dus positieve avonden. Voor de overval op een juwelier in Goes in augustus vorig jaar is een Hagenaar veroordeeld tot 2,5 jaar cel, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. De man had eerder al bekend dat hij een van de daders was. Hij wilde met de buit een gokschuld van 20.000 euro aflossen. Voor de overval staat ook nog een 22-jarige man uit 's-Heerenhoek terecht, maar hij moet later voor de rechtbank verschijnen. Omdat hij ook nog wordt verdacht van een andere overval op een juwelier in Halsteren. Opnieuw grote plannen voor viskwekerij Kingfish onderaan de Zeelandbrug. Het bedrijf gaat weer uitbreiden. De productie moet de komende jaren met 50% omhoog. Maar vanuit de gemeenteraad begint nu de eerste kritiek te komen op de groei. Het is niet te missen vanaf de Zeelandbrug richting Noord-Beveland. De gebouwen van Kingfish zijn de afgelopen jaren flink gegroeid. Er wordt ongeveer 6 miljoen kilo vis gekweekt en er werken 180 mensen. En wat het bedrijf betreft komt er volgend jaar nog een flink stuk bij. De productie van de viskwekerij moet met 50% toenemen. En daarvoor moet er een extra gebouw bij komen. Nou ja, er komt dus een gebouw naast te staan. Aan de buitenkant van die gebouwen gebeurt niet al te veel. We willen het een beetje beter aankleden dan tot nu toe. Dus er komt een bomenrij voor, er komt een waterpartij voor. Het komt er allemaal wat beter uit te zien dan het er nu uitziet. Het is nou een bende, daar kunnen we eerlijk over zijn. En dat vindt eigenlijk iedereen, dat is het unaniem over eens. Laten we het in ieder geval opruimen. Zorgen dat het landschappelijk ingepast wordt. Eigenlijk is het een beetje damage control. Want het wordt een beetje hegjes eromheen zetten, een beetje schaamgroen. Ik hoop dat we dat fatsoenlijk kunnen doen. De bedoeling is inderdaad om het beter te laten uitzien. En die kritiek hebben wij ook gehoord en die vinden wij ook terecht. Dus daar gaan we wat aan doen. De afgelopen jaren groeide de viskwekerij enorm en op dit moment loopt er een project om de productie te verdubbelen. En er zijn opnieuw flinke uitbreidingsplannen. Critici vragen zich af of het einde eindelijk in zicht is. Sinds 2017 is hier eigenlijk een bouwplaats achter ons. En dat is al die tijd nog steeds een bouwplaats. Ja, en de vraag eigenlijk nu, dan komt er weer een nieuwe bouwplaats, want er moet weer een volgende fase achteraan geplakt worden. Is het hierna nu klaar? Ik heb die toezegging nog niet gehoord. Als die er komt, dan is dat wel op deze plek het laatste wat wij doen.
Wij willen natuurlijk blijven groeien als bedrijf, maar dat zouden we dan op een andere locatie doen. Tussen de Deltaweg die naar de Zeelandbrug leidt en het dorp Kleinsplaat ligt hier de Molenweg. En naast de Molenweg moet een nieuwbouwwijk komen met betaalbare woningen. Maar op dit moment rijdt er nog veel vrachtverkeer om richting Kingfish te gaan. En daar moet volgens gemeenteraad Sint-Milieu wat aan gedaan worden. Laten we of die weg aanpakken, of het ergens anders doen. En mijn suggestie zou zijn, doe hem aan deze kant. Maar wat ik in ieder geval de voorwaarde vind, is als we dit soort rigoureuze wegmaatregelen moeten gaan nemen, dat kost geld. En wie verdient hier nou eigenlijk ook weer aan? Laat ze dat dan ook betalen. Ja, daar zal iets aan die weg moeten gebeuren. Die zal veiliger moeten gemaakt worden voor rijverkeer, fietsverkeer, loopverkeer, zeg maar. Ja, daar moet de gemeente met een voorstel komen. Dat is natuurlijk niet aan ons. Maar wij zijn gevraagd of wij daar financieel aan willen deelnemen. En dat doen we uiteraard wel. Kingfish hoopt eind dit jaar een vergunning te krijgen voor de verbouwing. Het moet in 2027 klaar zijn. De vaccinatiegraad in Zeeland is in 2023 verder gedaald. Voor alle infectieziekten is het percentage Zeeuwen dat daartegen gevaccineerd is omlaag gegaan. De DTP-prik bijvoorbeeld. In 2022 had 80,5% van de kinderen die prik gekregen. Vorig jaar was dat 72,8%. Hetzelfde geldt voor de BMR-prik. Het RIVM denkt dat onder meer de toegenomen weerstand tegen de overheid daarmee te maken heeft. Net als bepaalde influencers die op social media betogen dat vaccinaties schadelijk kunnen zijn. De jaarlijkse Banenmarkt Zeeland was donderdag. Voor het eerst in 9 jaar werd die in Zeeuws-Vlaanderen gehouden. In het Scheldetheater in Terneuzen stonden ruim 60 bedrijven en instellingen. Allemaal staan ze te springen om nieuw personeel. Bezoekers kwamen vandaag vooral langs om zich te oriënteren. Er waren sommigen gericht op zoek naar een nieuwe werkgever. Ik doe het liefst iets in de IT. En dat is op dit moment heel weinig aanbod in. Dus ik ben nu even alle bedrijven aan het afgaan om te kijken wat zijn de mogelijkheden intern. Wordt er iets gevraagd wat niet op de vacaturesite staat. Er zijn nog altijd veel vacatures in Zeeland. Vooral in de techniek en zorg. Maar toch worden er de laatste maanden meer vacatures ingevuld. Volgens mij geeft dat ook aan dat Zeelse werkgevers ook steeds meer openstaan voor andere mogelijkheden. En misschien kandidaten die niet helemaal de eerste fantastische match zijn. Maar schaap met 5 poten, die bestaan niet. Er dreigt weer uitstel voor het nieuwe asielzoekerscentrum in Terneuzen. Raadsleden hebben nog steeds veel vragen en er is een grote kans dat het besluit pas na de zomervakantie wordt genomen. Het stadhuis van Terneuzen gisteravond. Op de agenda van een raadscommissievergadering staat het nieuwe asielzoekerscentrum. Het plan is om 10 jaar lang 200 asielzoekers te gaan huisvesten in het voormalige Neckermangebouw aan de Handelspoort 1. Tot grote ontevredenheid van mensen die daar vlakbij wonen, in het wijkje Driewegen. Het is gewoon niet te doen natuurlijk. 107, we zijn een klein gehuchtje, dat zijn we tegen Terneuzen aangebouwd. Er wonen 170 mensen, maar daar kun je toch geen 200 asielzoekers bij steken. Die verhouding die slaat er helemaal nergens op. De vergadering verloopt onrustig. De voorzitter moet de publieke tribune, die we niet mochten filmen, een aantal keren tot kalmte manen. En dan zitten de raadsleden nog vol vragen, twijfels en bedenkingen. Ik vind het toch een zwaarwegend punt dat 200 mensen in 10 jaar, daar blijf ik zelf persoonlijk tegen aanhikken, zeg maar. Als het aan het gemeentebestuur ligt, moet het nieuwe AZC dus aan de Handelspoort komen. Maar er is ook een andere locatie genoemd, namelijk Marina Beach. Er is een ondernemer die het vakantiepark wil kopen van Peter Gillis en helemaal inrichten voor de huisvesting van asielzoekers, vluchtelingen, arbeidsmigranten en zelfs expats. Alle faciliteiten zijn er. Er is de recreatie, er is een kantine, eigenlijk alles is. Er is een busverbinding. Zou u daar niet tegen zijn als het daar komt? Nee, absoluut niet. Is dat een reële oplossing? De burgemeester zegt van niet. Ja, de burgemeester zegt van niet, maar ik denk dat je daar dan misschien wel voorwaarden aan kunt stellen. Dat je dan, net als op Handelspoort 1, echt alleen asielzoekers huisvest. En dan is 10 jaar precies hetzelfde als op Handelspoort. Dan is er gewoon een punt eindig. Ik hoor een optie. Ja, ik hoor zeker ook een optie. Eigenlijk had de gemeenteraad al op 15 juli een besluit moeten nemen, maar dat werd uitgesteld omdat er nog te veel vragen waren. Nu dreigt dat weer te gebeuren. Op 2 juli gaan de raadsleden stemmen of ze dan meteen een besluit nemen of wachten tot na de zomervakantie. En dan is er nog iets. Is een nieuw asielzoekerscentrum eigenlijk wel nodig?
Nederland krijgt een nieuw kabinet dat een streng asielbeleid gaat voeren. Dus misschien wordt de instroom van asielzoekers en vluchtelingen de komende jaren wel veel minder. Er is nu al sprake op de website van het COA dat de overloop nu al minder wordt. Dus ik denk dat de geruchten, de tamtam nu al ontmoedigend werken over onze grenzen. Wordt dus vervolgd over 1,5 week. Het lijkt erop dat Rompot Beach Resort bij Kamperland met 21 hectare mag uitbreiden. In de gemeenteraad van Noord-Beveland tekent zich een meerderheid af voor de uitbreiding. Ondanks protesten van bewoners van Noord-Beveland voor de deur van het gemeentehuis. Wij proberen de gemeenteraad, zowel vanavond als over 2 weken, nog een keer te laten weten dat wij als bevolking, of een groot deel van de bevolking, tegen zijn. Want over 2 weken moet de gemeente een definitief besluit nemen. De uitbreiding van het park is omstreden, omdat tegenstanders vinden dat de uitbreiding ten koste gaat van de rust en ruimte op Noord-Beveland. Rompot zelf zegt dat het aantal slaapplekken op het park hetzelfde blijft en dat het toeristen gewoon wat meer ruimte wil bieden. Tegen een 31-jarige man uit Middelburg is 3 jaar cel geëist omdat hij mensen uit heel Nederland voor tonnen zou hebben opgelicht. Hij deed zich in een aantal gevallen voor als bankmedewerker die slachtoffers vertelde dat er geprobeerd werd een groot bedrag van hun rekening te halen. En ze moesten daarom meteen geld overboeken naar een andere rekening, wat dan natuurlijk zijn eigen rekening was. Tegen een handlanger, een 20-jarige kapellenaar, is 2 maanden cel geëist. Studenten van de mbo-opleiding Veiligheid en Vakmanschap marcheerden gisteren van Westkapelle naar Vlissingen om zo geld in te zamelen voor het welzijn van militairen, veteranen en hun thuisfront. De mars langs de Zeeuwse kust bedroeg 17 kilometer. En hoewel er een aantal tussenstops in zat, was het een flinke kluif voor de zwaar bepakte studenten die zich voorbereiden op een baan binnen de krijgsmacht. Ja, 17 kilometer is iets wat ze niet altijd lopen. Maar dat is ook prima. Maar het is alleen maar goed dat ze nu ook even wat doorzettingsvermogen moeten tonen. Ja, maar dat is ook degene die onder andere deze regio hebben bevrijd, hebben dat ook moeten doen. En dat hoort gewoon bij het vak. Hè. Zijn hierover tot dusver vragen? Geen? Alright. Ik vond het nog niet zo heel zwaar, terwijl ik zelf wat extra gewicht in mijn rugzak heb gedaan. Maar ik heb wel gemerkt dat anderen het een stuk zwaarder hadden. Als je straks de finish hebt gehaald, wat ga je dan als eerst doen? Mijn vader staat voor me te wachten, dus ik ga naar hem toe en dan even een knuffel geven. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen schakelen we weer naar het laatste nieuws van vandaag. Nog een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.